Goedemorgen. Welkom hier. Dit is de Gouden Stad in Zanen. Ik verheug me van jullie wat je hier bent. En we hebben vandaag een Sofiasmankans. En dat is een bijzondere wiet. Welkom hier. We freuen ons immer weiter, wenn wir nu ankommen hier in de Entscheidung gemaakt dat we worden bij de IMF te kerk voeren van de morgens, dan veilen we ons hier en vrij ons daartoe. We zijn waar zeer gezegend worden en wegen dat we zo gezegend zijn, hebben we deze gelegenheid van de morgens waar. Zodat zijn we ons gewend. Over die nu waren dat we voor de zondagsmorgens onveel denken voor we te kerk. En dan hebben we hier een goede tijd algemeen. En zo we kijken van de waren verder wijzen, zo wat er staat. Ik wens me immer dat het ganze kerkenleven kan over een leven blijven dat wordt levendig blijven. Dus wanneer we immer wat fresh wordt hebben. Mij heeft dat al gevraagd, wanneer ik aan verschillende dingen denk dat wat God gemerkt heeft, wat het zo schaffen heeft, dat het immer wat een nieuw ding blijft. En een goede bijspel daarvan is einfach bloos wat we alle dagen krijgen te doen en dat is te eten. We hebben al veel gegeten in ons leven en we kijken verder weg, waarschijnlijk nu al beeld waren, dat we wel waar eten. En dat je het immer waar schijnt. En dat smaakt immer waar goed. Waarom schaft het? Dat het ding blijft weertvol. We willen aber van in onze boodschap niet unbedingt van deze zaken reden, maar we willen van something reden wat ähnlich is. Ook een ding wat God ons heeft gegeven, wat we, wo we kunnen ons toevrijen dat het fresh blijven deed. En zo, ik weet niet wat je gerekend hebt, wanneer je om de zondagmiddag aan de kerk waar je komen bent, wat de timer zijn. Ik zie zo'n prediker, manchmal jeet me zo God, like van zo'n zaak als dit prediken we niet zondagmiddag, like dit wordt zes wochen hier. En na manchmal dan zie ik niet ganz klaar, is dat really bloos mijn denken, wat God werkelijk dat had in wat hem had geluisterd. En ik zie bloos een mens, vielleicht is dat manchmal mijn idee, maar ik wil jaren dat wat God wil hebben. Van de eerste boodschap zei zo als wanneer we naar de kerk gekomen zijn. Zo, wanneer we naar de kerk voeren, dan rekenen we op dat de boodschap wat ziemlich zich handelen aan een bevrijd leven. En dat zal ook zo zijn. Van de hebben we een beetje een boodschap. Maar ik had deze boodschap eenmaal op de kerk gepredikt, maar hier toch nog niets weet. Dat is, van de eerste zal het wel een frisse boodschap zijn. Ik heb veelmaal de technology gereed en van daar als ik grootswerk wil komen, wil ik mijn notes nog uitprinten. En alles wat ik deed, je bloos een lichtvonk op mijn rood om te plinken. Ik had geen idee waarheen. Maar dat is dus de zaak, maar die zaak staat. Maar ik heb vast te vertrouwen, we hebben een goede boodschap hier. We door te overgaan, waar we nog beden. God, we zijn vandaag hier verder. En voor ik dank je dat u dat zo wonderschijn alle gemerkt hast. Ik dank je van jou dat we deze gelegenheid hebben. Dankzij voor onze ja's. Dankzij voor wie wat dit hier toespelen. Dat we kunnen zo zeer schijn en zo zeer vertrouwelijk goed dat hebben. God, we kijken dat aan als een zijn van die. En we kijken dat aan als dit is plus op een tijd. Ayarolota. Wat de vriend wat je kan man spelen en onze goede gelegenheid worden niet meer zo goed zijn. Help ons dat we dit worden waarnemen en help ons dat we dit worden met vrede aannemen wat u van jou gegeven is. God, wist u van jou, er is die grote genoeg wat er toe ons reden. Ik bid dat de timer wordt ons op deze steden opfressen, hoe ons op te fressen veel. God, ik bid dat ik zelfs kan u er steeds stomen en dat u wordt kunnen reden. En Jezus in naam. Amen. Wanneer je wel gaat naar het 5e kapitel. En dat is waar we de tekst van de uitnemen doen. Während je door hand rijdt, heb ik een beetje een bijspel. Deze geschichte is, een part van de geschichte is zo. Dat andere part heb ik dubbels bijgedaan, omdat de geschichte zal de meinung uitkrijgen. Een aantal jaren terug, actually al een aantal jaren terug,
dan had ik onze grootste kinderen opgegeven dat ze zullen rammen ons goden. De winter had we door een beetje wat gehad voor het ijs. En nu werd het ijs opgedreven, de eerd werd warm geworden, er werd goed licht te schaffen en te spelen im goden. Ik had onze oudste kinderen opgegeven dat ze zullen de brede wat we daar hadden, ze zullen die opbrengen. Ja, dat werd something they kunnen dat doen. Dat wordt een schijn de jongere kinderen die kunnen im goden spelen die tijd. Dat wordt, naar mijn mening, nou wordt het een gouden ding zijn. De oudste paar kinderen kunnen die paar brede opbrengen en dan worden ze de alle top een gouden tijd hebben. En ik word toe arbeid voor hem. Als ik naar huis kom van de arbeid, dan zei ik dat mijn voet door het hart plus een paar breder zijn, maar op een wel, je komt er eventjes liggen door nog krak zo, als die 5 en 8 liggen deden. Keiner speelt hem goed, weer alle ladies. En zo ik vroeg, wat zou je doen? Had ik niet gezegd, je zal hier de brede opbrengen en ik wist dat we een gouden tijdje. Als een voorraad wist ik dat. Op een wat weer mandje komen en nou ja, dat weet je zo. Dat werden ze, de jong zegt, ja, die willen het niet meer zoals ik dat wil. En anyway, nou een 2, 3 breder werden ze zich door, hadden zich door gestreden en alle verloten. Geven we deurs. Nou, dan moeten we fris ontvangen, niet? Zo, ik zei tegen du voelt dit eng van braad en du dat staat eng, dat is niet een zware ding. En dan doe je alles staat uploaden, wat fijn schaffen, dat je alle plus je steed innemen. Zo, nu is de wachten check, hoe doe je dat? Dan moet ik dus something. Dat, ja, de jong die dat krakt zoals je zegt is, die maal dat ook krakt zoals je zegt is, die voelt op eng aan en hij dat op zijn eng en dat schaft ook fijn. Maar een paar brede loten, dan moet ik echt dat al. Dat de jong die heeft veel te boezig met het praat. En die maal die later tussen vallen en dat allemaal een beetje zo fun is aan hem jong. Maar die brede merkt het stil, alle hebben wel op, maar het niet schijnt. Jeder braad is een weideel. Zo dan zei ik bij iemand te eind, kijk de mal, je doet dat nu al krijgt zoals ik je zegt. Zij voelt het raarste eng aan en du is het raarste eng. Maar je zal je nu nog maar top bereden, hoe je het door het pad schijnt. Like, je wordt met de, du wordt met de Nodine 6e harsje, because er veelt dat du een beetje langzamer doet. En du wordt met de Nodine brode harsje, ou dat checken, en dat bezijnen, wanneer dat de raarste tijd is, de praat vallen te laten. Dat angst je, dat moet je bereden. Dat kan ik wel niet. Ik kan je plus zeggen dat je het bereden moet. Maar als je het wel bereden is, dat is op te je. Maar wanneer je dat moet raarstellen, dan wordt het plus werkelijk schengel. En een eigen stand is eenmaal krijgt zo'n zaak, dat ik zie als een man al ganz krijgt, zoals ik de Bijbel verstoor dat ik zal zijn, en mijn vrouw, dat dezelfde tijd als krijgt ze staat, en somehow je het niet zou zijn. Dat is manchmal dat angstje wat God ons evalueert deed. Maar dat neem ik in 55 kapitel. En dat jij heel uitwendig, waar je voet zei, jij uitwendig, maar hoorst mal wat het hier zegt. Ik wil dat van jou een plot iets lezen. En zo, dat is een beetje de andere übersetzung. En some van ons gleiche die ook was. Maar het is stil fijn. Hoorst mal wat het hier zegt. Dit zijn waren, zoals ik al veelmaal gezegd heb. Dit zijn brief wat Paulus schreef, dat nu mensen wat zich bekeerd hadden. Die wisten niet hoe bevrijd zijn moest. Die hadden bloos een beetje niet gedaan, maar meer of weniger miserabel. Veel van eind. En nu weer eenmaal schrikt een brief. En hier is nu het eerste maal waar deze lied kunnen worden lezen als een stip met dat. Wel, wie ook moet met dem op naar zijn mal horsen. We zijn al, some van ons 20, 30 of whatever, weiniger, meer jaren wie bevrijd zijn. Maar nu hebben we wat je krijgt, nog niemals im leven hebben wat geschreven. En nu hebben we wat je krijgt van een man, die heeft ons naar Jezus gebracht. En nu heeft hij sogar nog, redt hij nog van dit. Ik als een prediker had al veelmaal gevonden, dat we een lied zich bekeren doen. En dan hebben we dat fijn bereid en die zijn zeer gelukkig. En dan maar eenmaal zeg ik, oké, nu hebben we God gedankt en nu vrij ons dat we ons bekeerd hebben. Een gelegenheid vroeg ik me een lied. Dan vroeg ik eens, wil je dat in doen zijn? En wanneer ik nu nog een ding vrouw en ik kikte naar mij en ik wist niet wat ik vrouw would willen. Maar ja, en weer dat God ze hadden vertrouwen, je zei te mij. En dan vroeg ik eens, waar schaft het in je eigen stand? En dan
Ich weiß nicht, sie hadden something on ihre show oder irgendwas, sie mussten sehr raufchecken. En dan vroeg ik nog Einzelheiten de vrouw. En dan word ik hem aan, ze wisten dat niet. Dat een prediker nog zo'n ding als dat vrouw deed. Later am leven, meerdere jaren later. Dan hoor ik met dezelfde man, traf ik die waar. Dus ze liet weer niet van hier aan. En dan traf ik hem waar en dan zei hij dit te mij. Aan mij Rovenia zei dat is dit. Dat Ronald, du wirst mal da wie ein Spazieren. Und da haben wir so viel freigebracht. Aber du wirst mal da, du lehrst uns mal, wo wir uns ein paar Lieder aneinander mehrere Dinge ab. Und er sagt, und dort habt ihr im Himmel auf die Erde gebracht. Aber die Bekehrung hatte sie auch. Van jou wil ik wat verlezen, dat komt uit de Bijbel. Maar wel met zijn hartjes van, ik never hier te. Ik wil een plot iets lezen. Efeziër het 5e kapitel, de 22e vers. Daar vangt ze dit aan. En je vroegers ziet jullie mannen zo ingedoen als je dem Herrn zendt. Dat je de vroeg er steed. Ik zei eerst, ik had aan zijn maal gezegd, du voelt dit eng van braad aan. Zodat je die als een vroeg nu nog steed. Wils, en dus nog even de oorzaak waar wij wils de man staat over zijn vrouw, zoals Christus over zijn gemeente staat. Voor die hij zichzelf aangeeft, heiland te zijn. Vers 24. En zoals de gemeente Christus ingedaan is, zo zullen de vrouwen aan alles mannen ingedaan zijn. Mannen, ziet jullie vrouwen, horstemel mannen, dat hebben we nog never gehoord, let's just say. Nu gaan we mal zijn, wat staat het hier? Mannen, ziet jullie vrouwen groot zo goed als Christus zijn gemeente goed weer. We durven niet mal een seminar voor, dat hebben we even onder dat verstaan wat meint, nee? Keiner braucht lange Schule om dit te verstaan. Mannen ziet jullie vrouwen groot zo goed als Christus zijn gemeente goed weer en zichzelf voor haar handgeven deed. Dat hij haar helgen kan als hij haar eerst met dem woord zo als met water gewaschen had. Dat hij en zijn ogen niet plakig oder verknutscht, aber heilig en anschuldig weer. Dit is een beetje veel. Dat wil ik al voets toestellen, maar dit is zoals de man zijn vrouw het gleiche wordt. Ganz kort vroeg mij een jonge man, die had kort een schatz gevangen in einem jaar. En hij kwam naar mij en zei, so wat hast voor wijsheid? Nu wel, we spazieren, obviously, wel aan spult bevrijen, wat, you know, leer me wat. Nou, dat is fijn, wanneer we met de instelling gaan. Ik weet niet wat u wil zeggen, maar ik dacht hier smorgens zo, dat deze boodschap, wie haar hier zo weet, vroeger man kan, wie haar weet mannen man kan. Je wordt vielleicht denken, nou, hoe pas ik in dit ganze time aan in. Hier is de steed. En dit is, dit heeft ons alle een idee, wem wat te antwoorden, wanneer je ons komt en vraagt, wat hast verrood? Zo, een ander weer, This jonge jong, oder vielleicht is het een groot kind, oder die kind, die komt ook en die vraagt nu wat, dan heb ik eenmaal verstaan dat we hebben met wat verknutscht te doen. En we hebben met wat te doen wat over die niet meer verknutscht wordt zijn. En de oorzaak waarom die vrouw, dat is really zoals het hier zei, de oorzaak waarom mijn en die vrouw over een langere tijd niet meer wat verknutscht zijn, is bloos te ween, wenn die zich met die bevrijd heeft. Zo, ik zei, deze jonge man, ik geloof niet dat hij would have verstaan kon, ik zei, du hast die verknutschte Mial aangegonnen, maar ik zei te hem, dat er waren stekjes zijn en die schatz, wat u over hem was antwoorden, dit schafft nog wat ganz recht. En ik zei, en dan was dus een man dat kennen leren, omdat u dat kost uitleggen. Is dat niet wat het gemeene deed? So, manchmal sind wir vielleicht in so einer Leoberne, dass wir haben uns gedacht, mit so einer feinen Mann oder Frau, eine Fried oder Boyfriend oder Girlfriend, und nu sind wir mit dir so an, nicht ganz rein, um dort nu traag te knutschen oder Glück zu merken. Gut, wir lesen wieder
vers 28. Zo zullen ook de mannen vroeger groot zo goed zijn als een enen karper. Wer zijn vrouw goed is, is zichzelf goed. Neemt dat met een huis, rekent dat uit, wat schaft dat? Wer zijn vrouw goed is zichzelf goed. Dit is really, want ik kunt hier nog een ding meer zeggen. De einzige steed in de Bijbel, geloof ik, wordt het van schrijven dat we onszelf goed zijn. Ja, je doet nog maar even denken, wenn in werkelijkheid zeg je dat allebei in de Bijbel, in het Nieuwe Testament, dat we zullen onszelf strijden. Wat is dat nu, wanneer du zelf goed bent? Zo we hebben een weg waar we onszelf kunnen goed zijn, en dat is met onze partner goed zijn, dat komt terug door ons. Nog heeft China zijn in het vlees versmeten. Een mens verzorgt en nährt zijn Körper zoals Christus dat voor zijn gemeente deed. Wils wie Glieder aan zijn Körper zijn. Dit is waarom een man vader en moeder verlaten wordt om met zijn vrouw taub te zijn, en die twee worden een vlees zijn. Dit is een groot geheimnis. Daar hebben we dat nu. Dit is een groot geheimnis. En ik meen door met Christus en zijn gemeente te schilderen. Maar allemaal, je mannen zullen jullie vrouwen groot zo goed zijn als jullie. En de vrouwen zullen zo zorgen dat ze een mannen achten. Zullen ze zorgen dat ze een mannen achten. Maar door, wie willen van jou en onze boodschap met dit ziel denken. Zodat thema voor de boodschap. Dat nou existeert. Dat sterke echtstanden merken sterke families. Wanneer ik aan dat denk, dat in familieleven komt hingeraan, of dat is een vrucht van een echtstand, dan denk ik, gisteren werden we door manche jugend, Marcel en ik werden door voor de avond, en dat is een goldene tijd door. Dat je schijnt dat zit smaakt. Er zijn jonge mensen die vrijen zich, die zijn nog veel lastig, körperlich als wat ik zie, en veel van ons worden zijn, zo dat leeft en dat wat dollar. Maar ik kijk er veel meer aan, dit zijn onze kinderen. En dit is ook langer onze toekomst. En zo, we bidden dat God wordt genoeg heeft en dat God wordt zijn en God hafelt je zijn, zoals ik dat heet, wie vrij ons toe. Maar deze dingen, die komen van jou van alles tegelijkertijd, no matter waar al in een huis, en die schaffen hun leven weer in ons heim. Als een poliet, en mir is het wichtig dat we dat worden verstaan, maar als een poliet stalen we en langer eng de loft, waar dat nu wordt schaffen. Ik had het bijspel van onze kinderen, wat de breda, Roma aanscoorde opnemen, wat we de winter door gebruikt hadden. Als de kleinere kinderen dat worden, dat de oudere geschwister, die vangen aan te zanken, dan hielden de kleine kinderen ook op met spelen. Geen meer kan mij erschijnen. Dat weer alle liggen gebleven bij de time ik thuis werd, dan weer alles wijs. Als de grotere kinderen een beetje meer roodje krijgen, horen waar ze zullen de breda brengen, dan speelden de kleine kinderen waren moedig weer. Als de grotere kinderen, wat nu de breda draaien, als de mij al eenmaal te dem jong zegt, dat hey, du draait dat te bozig, te praat. Ik kom meest niet nou. En de jonge kinderen horen gezien dat de jongere zuster, even though ze grater wird, maar ze valt mij eenmaal aan, because de broeder, die kijkt niet naar haar, die bloos bozig, breda draaien. Als de jongere kinderen dat antwoorden, dat de zuster die vraagt de broeder, als hij wat een beetje zachter draaien, en dan de broeder dat dan antwoordt, ja, dat veelt er aan. En ze zagen de broeder, die draait nu langzamer. Die kijkt naar zijn zuster. Die wil dat zo draaien dat de zuster dat ook kan. Dan speelden ze weer. Dan ging het weer geloten weer.
Als de broeder te zien is, als er iemand zegt, kijk mal, dat moet anders doorleiden de braad. Dat deed me hier dat smol wij, want u dat volle laat. En de jongeren gingen worden en dat is nu doen, nu schaft dat Peter. Dan worden de jongeren aan dat dit gaat hier schijnen geworden. En zoals ik zei, de Geschichte is niet karakter staat. Maar hier is het zo voor dit. Als de zesde niet naar de broeder horchen wil, en ontvangt uit te beteren en te schellen even aan, dan moest de jongere broeder, wat zomaar met zijn speeltijd spelen, die moest nu een entscheiding maken. Wie is reis? Mijn broeder of mijn zesde? En zo wat ik mooi gedaan weet, dat het dit gaat heel lang, even though de jongere jong, die speelt met zijn speeltijd en buurt zich door en die warme eerd, something, dat hij moest ook ontvangen man te reden. En hij moest ook bij iemand te zijn broeder zeggen, dat do moet is dit, of dat moet anders. Hij kwam ook met aan. Maar dan weer de andere zesde, wat ook spelen deed en de warme eerd, die vond zich om met dem jongere broeder door aaneindigd te worden, because hij zegt, de zesde, dat had onze stad, of whatever de strijd werd. You know what? Zij moesten een zijde nemen. Because de grotere Schwester, die verstonden zich niet. Nou joh, je denkt vielleicht zo, waarom brok we dat bijspel zo stop? Waarom dat niet leven van die vrouw en die zelfs te reden? Wel, ik moet dat ook nog zeggen. Maar dat is dus het zo voor dit. Jeder smol van mama of van papa niet aan zijn feizische vijf steht. Dan moeten de kinderen entscheiden wie is reis. Zo, wat op eerst wichtig wordt is dat ik als een man tussen mij en God dat ganz klar dat ik sta op die sted waar God mij en mijn eigen stand heeft neergezet. Ik voel dat braad op mijn eigen aan. Dus de dingen zullen. Vielleicht word ik, en dat kan ik zo geven, dat we als lied worden zeggen, wel, ik leef, ik houd mijn beet, ik voel op een rechte steed aan, ik zie door waar God wil hebben. Maar mijn partner deed dat niet zoals ik dat leef, dat hij dat zal doen. Dit is waar zeer veel ik uit mijn steden uitstappen doe. Dan wil ik nu moet nemen en reëren moet en stalen de dingen aan zoals ik het zal. Dit is waar we als grote mensen mij moet ontvangen op zo'n wijze te hanteren zoals de kinderen doen. En wat ik erbij moet zetten is dat de praat wordt nu op geschoven of weer rieten. De praat komt niet naar zijn steden, maar dat is een zwaar leven. Dat blijft bij hem zwaar zijn, we komen aber niet weer. Wat immer weer zegt, stel op die stad en dan do vandoor schaffen, zoals du dan kost. Zoals ik eerst am Anfang zei. Ik zei te onze kinderen, dit moeten jullie nu nog bereden, wo schafft dat voor jullie te passen. Zo is het ook wichtig dat als een politie, dat we weten ons te bereden, wat doen we niet reis, wo we schafft dat niet. Als een politie is het op ons wichtig dat we mij eenmaal deze weg ons dat bereden moeten. Wanneer jonge lieden komen die willen zich bevrijden, dan heb ik dat door een tijd mij eenmaal gedaan dat ik die beide gevraagd heb, weet u wat die partner van de echtstand erwartet? Weet u wat die vrouw erwartet? Ik best wel krijgt wat erwartet ze van die als een man? Of wat erwartet die vrouw van die als een, wat erwartet die man van die als de vrouw? En alle je wisten weer zegt, oh nee, daar heb ik nog niet aan gedacht. We willen ons plus bevrijden. Wel, we kunnen ook veel dingen nog leren wanneer we ons bevrijd zijn. Maar hier is het waar het veelmaal wie dat missen te zijn. En dat is dat ik als een partner
ik hou bloos mijn eigen van braad aan. Ik doe bloos, ik zie je dan nu als een leider in hem. En ik leid al aan op mijn wijs. Dus ik me dan goed veilig doe. En dus ik dat dan blijf er draadjes. En ik check niet onder het eind. Ik check niet naar mijn vrouw. Ik denk niet aan mijn vrouw of mijn partner. Waar je dem dat. Ik doe bloos mijn poort. En in werkelijkheid, zoals God erop kijkt op ons, is dat hij kijkt naar mij en die. En dat is waar ik me vrij dat we als christenen een gelegenheid hebben. Dat ik kan tussen mij en God op mijn steed staan. En waar God me kan zeggen, yes Ronald, du des dien de beste leider in hem. Maar du weet niet waar die vrouw dat jeet. En dat is wat die veelt. Oder du des dat hem uit een zelfzijde zijn. Oder uit een stierbosje zijn. Dat is van bezigerd te zijn dat u dat erreicht is. Maar in die hart best u eenzinnig. Du best dien waarschuldig. Du best sterkvast. En die kinderen, die maak je dat. Die kinderen, die maak je dat dad, je hebt niet werkelijk zeer veel droom dat mom zal really glücklich zijn. Oder omgedraaid. Die kinderen, die maak je dat mom, je hebt niet genoeg droom te weten als dad werkelijk glücklich is. Dat maakt je de kinderen manchmal beter als de ouderen zelfs. En de kinderen moeten een entscheiding maken. Wees nu reich. En dat je hebt veel video in onze families. Because we als lead zijn niet op te moeten kijken wat je het aan. Wat doe ik? Hoe zie ik blind? We hebben van jou als lead deze deemoed aannemen. Dat we ons zelfs laten van God op onze steed gaan zetten en ons eigen staan. You know what? De eigen stand wordt krijg zo als tot middag. Van jou rekenen we, bald waren alle van ons, wanneer we gezond zijn, meer of weniger, dan rekenen we dat het middag wordt goudschmaken. Dat wordt werkelijk goudschmaken. Dus wanneer we nog never een middag eten, wordt zeer schijn schmaken. Dat hij gisteren ook al zo staat, en dat hij 5 jaar ook nog zo staat. En mijn eigen stand schaft dat is voor een grote geheimnis ben, als de schaft het krijg zo. Dat we zijn nu al 40 jaar bevrijd. Ik kan al lang niet zo boos zich herinneren. Ik kan al veel dingen niet meer doen. Vielleicht we doen die allerbest. Maar het is zo wonderbaar dat het immer waar en ons eigen stand zo schijn je. Dit is werkelijk dat grote geheimnis. En dit is wat de broek deed. Dat u en ik beide onze steed aannemen. Wat God ons heeft. En dan checken, wat deed het van mijn partner? Je hebt dat van mijn partner wat het veelt. Zal ik langzamer over boosje? Zal ik meer horsje, meer mulvrouwen? En wat veelt dat? Weet u werkelijk wat die partner dat jeet? Is die dat wichtig dat die partner dat schijn jeet? Dit is voor wat God mij en die verantwoordelijk houdt. Ik kan een zeer fijne man zijn, ik heb verjunt. Maar wat mijn vrouw would zeggen, ja, maar thuis, dan feil ik dat niet zo staan. Dan heb ik het niet gemerkt. You know what? Dan heb ik naar mijn steed te gaan, waar God mij would zeggen, dit is waar dat het wichtigste is. Wanneer je dat door niet merken kan, dan kost het nog veel andere dingen dan, maar dat zal die het wichtigste zijn. Als eigen partner, dit is waar het wichtig is. Mocht God zijn woord zijn.